ben als veilingmeester taxateur eigenlijk iedere dag onderweg bij mensen thuis om te kijken van wat hun artikelen waard zijn. En zo'n huis als dit ben ik nog nooit tegengekomen. Dus ik was eigenlijk zo'n beetje op slag verkocht voor het huis. Alleen het was al 10 jaar werd het eigenlijk niet meer gebruikt. En ook niet meer onderhouden. Dus het was in een hele slechte staat. Ik heb hier een paar kleine foto's van hoe we het aantroffen. Dan kon je zien van, ja, hoe slecht het was. Hè. De tegels waren van de muur op bepaalde plekken door het vocht losgelaten, kapot gegaan. De muren waren scheef, alle dakgoten waren totaal eigenlijk verrot. En als je dan ziet van waar het huis weggekomen is en hoe het nu geworden is. Maar dat er zoveel werk achteraan zou komen, dat had ik nooit verwacht. Voor een vloer ben ik wel 6, 7 adressen langs geweest. We hebben meer dan 600 witte tegels moeten restaureren en vervangen. Die heb ik allemaal moeten opzoeken. En dan is er ook geen weg terug. En het kan maar op één manier, of niet, of heel goed. En ik heb in mijn idee voor de goede weg gekozen. En tot nu toe zijn de mensen die ermee bezig zijn geweest het daar wel mee eens. Nou, dit zijn de oorspronkelijke boerenleventableaus die hier ooit in de wand hebben gezeten. Die zijn in de 70 jaren verdwenen en verkocht in de antiekhandel. En Michiel Dijkstra heeft bij het Fries Scheepvaartmuseum in Sneek de originele foto's kunnen achterhalen. Die hangen hier op ware grootte. En de bedoeling is dat wij exact 2 replica tableaus gaan maken van deze tableaus die hier nu in posterformaat aan de muur hangen. Dus wij gaan het exact op kleur en op karakter en op stijl terugschilderen. En die komen hier dan oorspronkelijk weer niet in de muur, maar aan de muur te hangen. Om toch te laten zien hoe het ooit was. Ik ken heel veel boerenleventableaus en heel veel antieke tableaus wat hier in Friesland gemaakt is. Maar deze had ik nog niet zien, dus dat is wel leuk, een primeurke. Dit gedeelte wordt verhuurd voor mensen die willen slapen in de 18e eeuw. Hè. Alleen met moderne faciliteiten, zoals een douche en een toilet en de vloerverwarming. Maar aan de andere kant is het huisje helemaal origineel en kun je laten zien hoe de mensen vroeger woonden. Op dit moment zie je direct van, hey, toen en toen is dat bord gemaakt. En dat bord past precies bij dit huisje, omdat het ook het tweede gedeelte uit 1783 gemaakt is. En zo heb ik gedurende 5 jaar allerlei spullen bij elkaar verzameld die passen in de jaartallen bij het huis. Wat ook leuk is natuurlijk dat er is een stel stoelen, dat is uit 1822, dat is ook gedateerd. En dat is gemaakt voor een bruidspaar. Je hebt dus een herenstoel en je hebt dus een damesstoel, een kleintje. Nou, de herenstoel, daar pas ik nog precies in. Dat is geen enkel probleem. Het is wel een rechtop zitstoel. Maar het damesstoeltje is echt een stukje kleiner, want de mensen waren toen ook een stuk kleiner. Nou, en wat bij zo'n stoel hoort, dat is bijvoorbeeld zo'n stoof. Ja, daar zaten kooltjes in en dan had je warme voeten. En die is gedateerd 1792. En die is ooit geweest van Antje Eppema. Dus ja, dat zijn leuke dingen om in zo'n oudheidskamer, museumkamer te laten zien. Ik vind cultuur, Friese cultuur, omdat je hier wegkomt, vind ik gewoon heel belangrijk. En als iedereen een klein beetje zijn best doet om die cultuur te bewaren, hè. Soms is het wel populair en sommige periodes niet. Maar het behouden van bepaalde dingen vind ik voor onze eigen cultuur heel belangrijk. Ik ben wel blij dat het project na zoveel jaren bijna klaar is. Dat ik het de mensen kan laten zien en ja, dat het gebruikt kan worden. Want hierheen rijden alleen maar om te werken en te plannen en te bedenken. En te organiseren is ook wel leuk, maar er moet ook weer een eind aan komen.